Samen muziek maken is chic. Ik ben Joke en ik ben 10 jaar. En ik zit op de Meander in Ruiver. En in het begin koos ik dus heel weinig noten en zeg maar, ging het heel vaak fout. En nu merk ik wel dat het steeds meer beter gaat en zo. Ja, want we waren dan elders met de kinderen. We mochten dan s'avonds op school komen. En was het helemaal duister behalve voor stoel op het podium staan. Ook met de jongen uit de klas waar ik met kerst mee had gespeeld en de broer ervan. En nog één was ook mijn klas, die speelde piano. Dus gingen we met alle kinderen uit de klas die muziek speelden, gingen we dan optreden daar. En dat was wel heel leuk. En want dan sting ze dus op een groot podium met allemaal lampen. Dat is kei leuk, want ik heb ook voor dat optreden heel veel zenuwen gehad. Maar als ze dan eenmaal aan het spelen was, denken ze, oh dat valt best wel mee. Ik ben Puk Houwers, ik ben 16 jaar oud. Ik woon al een ganse leven op Ruiver en ik maak eigenlijk al vanaf zeg mijn 6, 7 jaar muziek. Ik ben begonnen met muziek maken, maar ik denk wel, ja, dat past wel bij mij. Ik had zo'n beetje het ritmegevoel, zeg maar. En dan moest ik niet met gaan doen. En toen kwam de trompet op de plaats en dat heb ik nooit meer afgegeven. Ik heb even een nieuwjaarsconcert als voorbeeld erbij. Dan beginnen we eigenlijk elke inzicht krijgen we steeds meer stuk in het begin nu. En dan begint ze een beetje te blazen en door te nummen. En ook toen ze te luisteren wat er allemaal voor stukjes zijn. Ja, en dan gaat ze zo door de rij en dan beginnen we op het laatste rond 3 december en dan gaat ze ook een keer echt zo'n groepsrepetitie doen. We hebben alleen met trompet, alleen met saxofoons, alleen het slagwerk, zo'n dingen. Ja, en dan is het de ganse avond een vrijdag een repetitie met ook alle zangeressen en zangers wat er dan nog bij is, achterin. En dan is zaterdag en zondag het concert. Ik ben Job, ik ben 7 jaar en ik speel al sinds vorig jaar. Ik ben Mees, ik ben 9 jaar en ik speel het een half jaar. Ik ben Maud, 14 jaar en ik speel al 4 jaar dwarsfluit en 1 jaar heb ik blokfluit gespeeld. De optocht van de carnaval en de koningsspelenoptocht van vorig jaar. En wie vond je dat? Leuk. Spannend. Ik heb metgelopen met Sinterklaas en met carnaval. Vond ik wel heel leuk, maar wel lastig om tegelijk te spelen en te lopen. Heel leuk en ook leuk om met z'n allen te spelen, want dan is het toch leuker dan alleen. Ja, want dan hebben we met z'n allen gewoon eerst zittend geoefend. En de week daarna hebben we al geoefend met marcheren in een hele grote hal. En de was dus helemaal leeg, maar de echo die was dus heel wel. Dat is kei grappig. Ik ben Bram, ik ben 12 jaar en ik speel 4 jaar trom. Ik ben Eve, ik ben 11 jaar en ik speel bijna al 6 jaar klarinet. Ik ben Daan, ik ben ook 11 jaar en ik speel al 3 jaar trom. Ik ben Koen, ik ben 10 en speel al bijna 3 jaar trompet. Ik speel bij Forza omdat
de harmonie nog, ik ken nog niet alle genoten en al. Ja. Dus daarom is Forza eigenlijk voor ons verbeterd. Hè. Dus doen we elke maandagochtend doen we dan altijd repeteren met compleet Forza. Soms hebben we wat nieuwe stukken. Het is altijd wel heel leuk, omdat er ook gewoon heel veel van dezelfde instrumenten die we toespeelt. Bij zien en ook eieren die wat meteen kunnen helpen. Ja. Wie was het oorles? Heel ziek. Ja. Marcheren, ja, allemaal gewoon, ja, marsstukken. Ja, en natuurlijk ook proberen toe zoveel mogelijk te oefenen. Ik ben Kai van Stadberg, zit in groep 8 en ik ben 11 jaar. Ik speel trompet. Ik ben begonnen met muziek maken, omdat mijn opa dat ook deed en het leek me dan heel leuk. Ik heb alleen op dat podium moeten spelen bij Kinderdraagsteken. Toen was het wel best leuk, ja. Het was wel spannend. Eerst moest ik Toes die liedjes oefenen. En toen moest ik op dat veld gaan repeteren. En toen was het gewoon het draagsteken nog. Ja? Samen muziek maken is chic. Ik speel trompet. Ja, moet je nog niet al zeggen.